Oh joh, wat is dat? Wat heb ik gedaan? Dat was per ongeluk. Lucas! Lucas! Jan, hey Jan, wat doe je hier? Wie ben je? Kijk Jan, kijk. Hoe? Geef me geld, anders meld ik bij je politie, hè? Ik heb geen geld. Ga weg alsjeblieft. Ga weg! Ik heb de video, hè? Wacht tot morgen, ik ga hem morgen laten zien. Oh, Jan is daar. Hé Jan, wat doe je daar? Hé, wat is er? Je ziet een beetje verdrietig uit. Ik heb iemand vermoord. En er is ook iemand die had mij gefilmd. En hij vraagt nu geld. Wat moet ik doen? Luister Jan, je moet jezelf aangeven naar de politie. Je hebt gelijk. Oh, daar zijn de politie. Ga, alsjeblieft, ja. ga. Ga maar, ik blijf. Hoi. Ik heb die ene vermoord. Ik kom mezelf aan te geven. Ben jij dat? Dan Ja. ben je bij deze aangehouden. Ik heb spijt.